Iris Slappendel is berensterk. Ze mocht van bondscoach Johan Lammerts niet mee naar de Olympische Spelen, maar ze laat zien een vechter te zijn. Na een goede reeks uitslagen en sterk rijden voor de Rabo vrouwenploeg, laat Slappendel zien dat de bondscoach nu niet meer om haar heen kan. Ja, nu maar hopen dat de bondscoach blijft kijken, want de WK komt eraan. Ja, dat hoop ik ook, ja. Ja, als ik deze vorm vasthoud, denk ik wel. Ja, ik weet niet. Ik vind dat ik er wel heen moet, maar ja, dat vinden er wel meer, denk ik. Iris rijdt eigenlijk iedere maand beter en beter en beter. Heb jij nog nieuws voor de bondscoach? Ja, nou inderdaad. Zoals ze nu rijdt, dan wordt ze zeker op het WK thuis. Dus ja, dat gaat de bondscoach zeker ook zien. Ik bedoel, ze heeft het hier wel bewezen dat ze thuis wordt. Nou ja, Iris is dit jaar al heel goed op dreef. En laatst man al meerdere overwinningen behaald. Dus ik denk wel dat hij daar zeker aan moet gaan denken. Sweden, representing Rabobank from the Netherlands, Iris Slappendel.